Nou, zakensleutje er een campervakantie winnen kan. Ja! Oh nee! Oh nee! Hier kan van poepen. Ja, nee, ik wil hier net poepen. Maar we naar de wc. Kom op. Ja, dat dacht ik al. De wikkelbak voor. Verwaart ze dat, die auto, dat temperament. Dus krijg ik wat verzwerven. Goeiemorgen, een nieuwe vlog. Wie ben jullie oud? Wie het vak? Wat zijn we besjeszaken? Caravana, campers, caravans en alles wat erbij komt te zien. Dus ik ben heel benieuwd. We zullen even zien wat hier al hier te zien is. Nou ja, hier is de eerste caravan al zaken. Eén van. Kunnen we de foto in? Deze maar door. Mooi vuurtje stoken, inseren. Just iets. Te liets? Passen we er net in met jou? Hallo. Kijk, Hoi. ja, mag ik die even Dank jullie wel. Alsjeblieft. Was hier een kattegoedje bij? Oh ja, dat is wel handig. Heel plezier. Dankjewel. Zo'n camper maar bier. Die is goed. Dat is leuk. Helemaal omheen. En dan was jullie wel heel lief. Ik vind hem net liets. Ik vind hem wel goed. Mijn bier. Ja, dat vind ik net. Nee, maar is net in. Maar is alleen maar sachet. Maar is er net in. Hoop je, hè? Kijk maar, een hoesverkeerpje, joh. Jongen, jongen, jongen. Bedje. Waarom zit die log? Nou ja, dan is het goed shit. Dit lijkt nog een beetje op die van Paak en Beppe, hè? Qua model. Qua stoeltjes en een zit. Dit is een beetje. Is het een beetje hoes? Zeg eens even. Oh, is wat heger, ja. En ik een hefbed, hè? Nee. Paak en Beppe aan hefbed, dan slippen je hem iets aan je boven. Maar deze douche. Deze is Douche? een handige kast. Ik denk dat dat de wc is, denk ik. Oh ja. Is het de wc? Ja. Ja. Kom jongens, sneller zo, kom jongen, kom maar. Dit is de douche. Ja, die is wel heel netjes, hè? Nee, handje. Ja, doe eerst alles zelf, hè? Kom maar, joh. Ik ben meer bezig. Hier weg. Hopla. Zit er echt net slecht in. Nee, ik ben al helemaal mooi. Nou jongens, wat een campers en wat een spul. En nou, wat wel leuk is, misschien komen we een paar zaken bij Klaasje. Of ook met Chip en Tante Ilse wat zien, want die zo'n hier echt in, hè? Dus het zou samen kunnen we die hier aantreffen. Maar die heeft wel groot natuurlijk en prutte meesken. Dus nou, zakensleutje er een campervakantie binnen kan. Dat zou wel leuk zijn, nou? Dit is, ID-bar. die is vet. Lampje erin. Is grappig zaken. Zeker aan het Marianne Hassan in het echt hard, hè? Dus vind ik wel een mooie kleur, hè? Maat green. Oud beest. Oh, shitzaak. Daar is een ouderwetse VW-busje, jongen. Daar is even shit. Vind ik hem echt wel heel cool. Is dat dus hier? Nou, wat net kind, maar zo zien hoe dit eruit ziet. Ja, doe ik eerst er wel hoe dwars in sliepen. Ja. Die is mooi. Machtig, hè, dit? Mooi ding, hè? Ja, dit is mooi, hè? Die rekjes erbovenop. Even aan de achterkant zien. Hoe er aan de achterkant zit. Als je hier kiest, toe wel koersen zaken. Dit past toe wel maar heel nauw. Oh ja. Kun je hem wel in de kofferbak koersen? Nee, dat kan echt. Gedientjes dicht. Slept boven de motor heen. Ja. Is dit je Ja. raadje? Maar dan had hij hem net niet gestart. Het kreeg stil wat, hè? Nou, we zullen eerst even een hapje eten, want voor mij had Ildo daar ook wat verlet van. Even wat eten in de leer en dan gaan we daarna uw tocht weer verder vervieren. Lekker eten, jongens. Heel een lekker broodje? Let me zien. Let me zien. Oh. Nou, nom, lekker eten. Smieten. Ja. Oh nee! Oh nee! Verdikken, maar waarom nee, denk ik? Ja, we gaan naar beneden. Poef, zei je. Nou, we krijgen even wat eten hoor en dan ben je met bladen opknapt. Ik geloof dat dat op die... Toen weer die stikken, hè? Zo, poef. Poef. Als je maar ziet. Tada! Zal ik me even dan blazen? Ik wil wel blazen. Ah ja, dan zit er al je fliep ons. Zal ik eerst even? Ja. Nee, ik. Oké, nou vooruit. Probeer die eens even. Hier waar? Lastig, hè? Met het muziekje? Getsie, daddy nog wat daar. Nou, ben ik goed blazen. Alsjeblieft. Als plofte, dan wordt ze mooi liedje nog. Hè? Ja.
Hartstikke leuk. Nou, zullen we eens even verder zien? Tja, jij bent caravans. Voortentje. Was het even zien? Dat zie maar zijn. Nou, dan maak je er net oorlog in, maar hij is wel even op het trapje staan. Zie maar zijn op het hoekje. Ja, zie maar even. Dat mag wel. Als we een half jaar Hé, wat vies ervan? De mooi? Oh, zie maar eens even. Mij wel even leuk zien. Oh, dit is mooi. Zo, zit hier een bed. Ja, kun je een bed van maatje? En ik denk dat dit een wc is. Zullen we eens even zien? Zie eens even. Wc en een douche. Oh, een koelkast. Hier kan ze wel poepen. Ja, dan wil je net poepen. Nee, maar we naar de wc. Kom maar. Zullen we een wc op zien? Kom maar, naar de wc. Kom maar, maar. Ze wil wel in een camper poepen. Ze zei, je kan wel in poepen, die wc. Nou, ik zei, dat mag maar net. Maar die maar even. Van, me zit direct een bed boven. Ja. Oh, dit is perfect, hè? 6 persoons. Je hebt een... Oh, ik kies hier ook een bed voor maatje. Bed voor maatje en daar en achter. Hoe is die? Oh, en weet je wat zo ideaal is? Dat is dan hier een fastbed had. Want als je maar die oren, hè, dat is wel mooi dat het een halfbed is, maar een fastbed is ook wel fijn. Nou, wat vies ervan? Dat is een leuk bedje. Oh, nee. Maar hier is echt nog er zit nog een trapje op. Ja, de trapje is van dat bedje. Deze kist zou nog En hier is ook een bed voor maatje. deze tafel kan ik nog uitklappen. Ja? Tjoe. Als je dit gaat pakken, backpack, dan moet je drukken en dan kun je pas hier. Ja. We zeggen douche. Oeh, ik dan wel grut, jong. Ja. We Een mooi ding, ja? Nou, we zullen even verder zien, jongens. Ja, een heel uit in ballon. Komt u maar. Oh. Er zit een stapelbedje in. Kun je maar je gezicht van fjouwen? Ja. Kun je ook nog wel mijn size meeskrijgen? Je kan ook nog een klein beetje size. Oh, ja. We hebben het denken. Pak erin. Waarom heb je dit? Dat is een tafeltje. Dat lijkt me mooi zijn. Dat lijkt me mooi zijn. Net als zo'n, kom je. Ik denk dat sterk nog een bed voor maatje kist. Ja, En een zithoek. Ja, shit, ik is net loop. Ja. Ja. En een keukentje. Ja, ik snap het wel. Ja, zakenmeid. Ja, dat mijnen we. Nou, kom maar nergens zo, jong. Het is nog net, het is net van u, hè? Sorry, Hilda. Die ballon. Oeh, weer een ballon. Neem maar maar. Dit is een lekker chill plakje. Een zitzak. Een plofzak. Je zou ploffen. Oh, wat lijkt hij. Bah, laat maar lezen. Spring er maar op. Oh, er gebeurt het hier wat. En zagen? 1, 2. Ja, je komt wel in koesje, maar dat we net wel. Toen was je nou in blauw. Nou, mensen, trek dan bij deze strak caravans. Haal ik je hem dan maar op, oké? Om 2:30 start de presentatie van Avevo. Eerste hulp bij. Er zit nog een extra slierplakje hierin. Dat is echt mooi. Een extra slierplakje in de vattent. Dit is handig, ja. Er zit nog een extra slierplakje weer in. Tja, als een tentje weer inbouwt. Dat is toch grappig? Zij kon weer in de vattent ook nog van de camper. Hoe is dat inbouwen? Dat is grappig. Ik zit bij de jeugdje. Zie dat ik ze mij krijg. Kom je hem, jongens? We gaan verder. Ja, dat dacht ik al. De wikkelbank voor. Verwaart ze dat, Jelke, dat temperament? Oh jee. Hilde had Jood net haar beste humeur. Maar meestal is het goed. Want dan ben ik wel eens van die dagen. Dan ben je op een paar denk van, nou ja, hier misschien ook wel beter thuis bloken. Nou, dat is Jood een beetje. Ja, maar ja, ik ken die in het Lidl zitten toch? Wil we nog één keer beide springen? Dan gaan we daar verder. Beide nog een hele grutte sprong en gaan we daar verder. Hildo eerst. Kom op, we hebben die alle grutst. Hoppatee. En dan Sjaki. Hatee. Oh, een hele grutte omloop dat ze. Daar gaat ze helemaal heen. Nou, het heb je een omloop is of ik het ook niet. Kom maar. Ja, maar. Ja, daar komt ze, daar komt ze, daar komt ze aan. Daar komt ze aan, daar komt ze aan, daar komt ze aan. En plof. Oké, kom. Nou, nog even verder, jongen. Ja, kom. We gaan paar en beppen nog zien, we gaan nog net zien, we gaan ook met Jim en Tante Ilse net zien, maar dit is grutzaken, hè? Misschien zien we zo heel en dan net, joh. Dat kan maar zo. Dan zijn we weer in een orenhaal. Hier met wat meer wat attributen, stoelen, tafels en dat soort dingen. Kipcaravantjes.
Nou ja, je kiest eigenlijk gewoon correct te lezen. Heden hitskes. Keukentje hier, denk ik. Ja. Grappig. Ini mini. Ini. Als je hier nou bij bovenop, ik zal je per zaken. Bovenop. Oh, dan maar net, joh. Ik ben net tot het mais gaat. Maar is er net iets, schat, ja? Lastig, hè? Het ziet er al zo leuk uit. Dat snap ik wel. Ik behoor wel even in chillen en shit. Grappig, hè? Asje, het Bernaplein. Nou, zoals je wat jaren zit, van ik je badje, hè? Zeg eens even. Knutselen hier. En nou meer zitzekken. En een mini tentje. Met de vlinder hier dan. Ja, een hele mooie vlinder. Wat leuk. Zaken zo'n. Nou ja, hij is zo'n bandje, meidje. Lukt het wat jou kan? Nee, ik weet het Hoe niet. met mami dit van als je... Mem had er één keer die, maar ik weet het niet. Dit man? Ik wil wat draaien als het toe dorst. Vind je dat goed? Ja. Dat weet ik net hoe het komt. Op welke maakt het een brood? Doe maar op deze. Maar op het moment dat dingen... Oh ja. Even zien. De rechterhaan op green. Rechterhaan op peers. Peers? PS, de meest... Oh, in de loft. Ik denk dat er is je geen peers. Dat is gewoon sasten. De rechterhaan in de loft. Ja. De rechtervoet op... Nou, wat is het? Blauw. De rechtervoet op blauw. Voet, hè? Ja. Wacht, dat is anders. Dat is beter, ja. Laat me zien. Oh, draai eens om de mem. Wauw, wat bist u mooi. Oh ja, maar is toe draaien. Zaken van het. Was toen een keer draaien, zaken? Wat bist u mooi, jullie. Mooie vlinder worden. Wat is het? Rechtervoet op blauw. Dat doe ik maar, voet op blauw. Kijk, doe ik wat wanneer. Dan draai ik wel. De linkervoet op reed. Nee, zelf witte. Nee, ik vind ik roep wel wat, want dan is het veel te makkelijk. Je moet in de knoop komen. Goed zo, Hilda. Die voetjes van Hilda. Ah, in de knoop. Maar is de shit, Hilda, die ben mooi. Die heeft een mooie rok, hoor. Maar jij Spider-Man uit die kersen. Zaken, dat ik nog leuke sminken krijgen. Spring er maar op, Hilda. Hier, waar? Plof. Spider-Man doet echt altijd zacht. Ja, Spider-Man doet altijd zacht, hè? Nou, wel leuk even zo'n bennenhoekje. De vreugde al om. Gelukkig weer dat direct. Nou, we zullen even naar verder struinen. De Friesenhal. Nou, volgende zaal. Ik heb zitten. Nee, dat is een bank. Oh, dat is een bankje. Op deze koker zitten. Hier mag je wel op zitten. Oh, even wachtje. Even wachtje. A few moments later. Nou ben je helemaal aan de beurt. Laat me eens even zien. Hoe gaat het met de koe? Oh. Ja, de stuk uit. Ja, het is een bankje worden. Dit is een mooi bankje, Hilda. Ja, waar is die stut? De leidt erop, dacht ik. Tja, die leidt op zijn stut. Zie hier. Andere kant. Zie je dat? Leidt er bovenop. We hebben al even mooie, wat handzamere modeltjes. Mooi liedje. Echt busje. Ja, En het weer volle auto, maar... ja? Mami, Ja, liever. mami, even... Je hoeft net de oorlog in, joh. Zichtbare zij. Ja, we staan erop staan en dan is je om het hoekje. Wat vies je van? Maar ik zoek er nog niet. Oh, achterkant is het. Heb je de achterkantje? Kom eens. Kom. Oh, bed. En hier dan. En ik heb het er net in. Is dicht. Zet een stroom. Zet waar een rutjes in. Hey. Malibu. Malibu. Al je kaarten, inspiratie. Best al je hinnekist. Nee, dit is echt boek. Hier ben je West, hey, in Zweden. In Zweden, daar ben je West, toch? Vakantie. Ja. Zo, dit is al verkocht, jongens. Oh jee, verkocht. Te laat. Zo zaken er al je kampeerspultjes, bronblustertjes en kacheltjes en zo. Oeh, lekker barbecue'tje. Nom nom nom. Wat is dit, een modeshow? Ja. Dit is een mooi kleersje, Hilda. Al je sneakertjes die zijn ook fantastisch. Lopen echt heel lekker. Half leer, €40. Toch? Fantastisch. Mag je alvaartje een applaus. Applaus. Pindasaus. Min 60% is dus €24. Nou, vanwege de maat van gerecycled polyester. En wat gebeurt hier? Wat gebeurt hier, Elke?
Een opblaastent? Ja, dan mag je hem oppompen en als je het snelst erin has, dan has je hem Oh, dan. dat is het winnen. Laat maar snelst heen. Nou, dit houdt heel wat in. Ik dacht, dat is Sam omheen of zo ding. Tje, dat is Chitty. Eindelijk, wie zijn, wie treffen ze daarbij? Oh, die best echt zo mooi sminkt. Wow, Swerk sminkt. Ze likken me samen even in een tent. Dan, ja, dus we zijn zo er niet voor de band. Ja, Jij vond het net leuk? zijn maar de bandjes. Sverre wel net in de tent. Nee, van een hotel. Een luxe paardje. Wat druk is die net? Al de raar. Zie je hem in de tent? Oh, de vistentjes altijd zo leuk toch, Famke? Ja, en ik krijg wel sterren van. Oh, je zit al een bedje in, hé. Maar ik net op dit. Je zit echt een bedje in. En een ruutje daar en een tafeltje. Kom maar. Kom eens. Is best wel grut nog, hè? Wow, je zit wel jacht in de tent, hè? Dit is mooi. Wauw. Net op het bedje, ja? Gewoon even zien. Je zit een jachtje in, Famke. Hier is net zuster. Nou, Sam mij wel even op de achterkant zitten, mij wel. Of hier op stoeltjes. Ja, nee. Dus krijg ik wat verzwerren. Zet dan uit. Vies is de tent wel mooi zwerren of ik net? Oh, jammer, hier heb ik medaille ook even. Oh, Scotty. Zwer in de tent? Oh, is dit jouw tafel, mevrouw? Wien jou lekker rond het ontbijten? Ja, ik heb... Wat eetbijkers en zijn croissantjes. Ja, water. Wacht gewoon even een hele McDonald's iets. Oh, McDonald's, dat is echt lekker. Nee. Oh. Een frikandel iets. Een frikandel? En de kies. Oh, frikandellen, soep. Lekker man. Lekker. Sabeer, hè? Is dit van plastic? Ja, kan wat leeg. Gelukkig, kan wat leeg. Leuk man. Dit is wat groter zaken, hè? Deze pound. Zo, is hier een bed? Hier nog Zat een. ik hier ook? En je kan stek nog een bed voor maatjesworst. Ik heb wel 2 slipjes. Ja. En dat is het tafel. En een keukentje. En een voortent. Als je hier zit, mevrouw Van, kijk. Wat had jou een mooie tent. Wat een joekel. Ja, dat ken ik. Dat is niet. Ja. Wat een... Kunnen we wel muis hele familie sliepen. Ja. Oh, let maar steen heel daar. Ho. Mooi stil letten. Zo, dat is geen water goed, joh. Nee, maar het is Best. Kom je, ons gaan verder. Dat ik ideaal met de blommetjes aan mij. Bloem, mooi maai, planten maai. Krijg wat. Nou, jongen. Wat in je hoes naar de orenhoes. Wat is dat? Oh, die is schattig. Een zwaaier. Zeg maar hallo. Kom. High five, goed zo hè? Ah, kroepie. Dat is toch leuk? Zeg je doei. Ik ben echt op een foto. Oh, doe eens op een foto, maar bij mij hoor. Ja, Leidje. Ja, lukt. Dankjewel. Nou, en Saak en Famke hebben hun al helemaal geïnstalleerd in deze vouwwijn. Ja. Hey. Helemaal niet. Je hebt hier wel een heel mooi hoesje, zeg. Lekker worden. Is dat iets in zaken? Wat krijgen? Oh, lijkt Famke dat sliep. Oh, weer met zacht aan Famke dat sliep. Nog hier. Jongen, wat een keuze het zaken. Jongens, wat een campers, caravans. Vouwwijn, tenten, het houdt maar net op. Nou jongens, Ilde wie het net heel in haar hum. Dus nou, daar haak ik wel wat handen voor te werken aan hoor. Maar al met al weer het een hele leuke midje. En dat mocht de pret zeker net drukken. Wat een spul, weer heel lang het in alles zo. Maar ja, het weer echt een hele leuke midje hier bij Caravana in het WTC Expo in Ljout. Bij zo'n Sisser. Voest dit een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtoon kom heen. En via het net de chill hebt te downloaden voor die tablet of telefoon. Want een naaien. Hey hoi! Hey hoi! Hey hoi! Doei!